Wij hebben van Almere de eigen krachtwijzer overgenomen. De eigen krachtwijzer is een website waar inwoners kunnen zoeken naar mogelijkheden om hulp te krijgen. Dus stel dat mensen een probleem hebben met hulp in de huishouding, dan kunnen ze via een checklist kijken van waar kan ik allemaal terecht om hulp te organiseren. En dat past precies binnen de visie van ons sociale domein, want wij willen mensen zoveel mogelijk in hun eigen kracht zetten. En dat gaat met vallen en opstaan, maar dit is een fantastisch hulpmiddel voor mensen om hulp te krijgen. We hebben hem overgenomen van Almere en we hebben hem daarna naar onze eigen gemeente doorontwikkeld. En hij wordt behoorlijk gebruikt. We hebben een aantal duizenden bezoekers gehad in de afgelopen maanden, waarvan een aantal frequente bezoekers. Als je visie op het sociale domein gaat ontwikkelen, dan ga je natuurlijk googlen en dan ga je kijken van waar zijn er goede ideeën. Nou, en wij vonden dit een goed idee. Nou, vaak zijn er hele goede ideeën, maak daar gebruik van. Ja, en dan zeggen sommige mensen, kun je het niet zelf ontwikkelen? Ja, ik denk dan, gewoon, dat scheelt enorm veel tijd en enorm veel werk. En waarom zou je goede ideeën niet lekker overnemen? Almere, ik vind dat jullie een goede site hebben gemaakt. We zijn er ontzettend blij mee. En ik hoop dat jullie ook nog eens een keer naar onze site kijken, want we hebben hem behoorlijk doorontwikkeld naar onze eigen situatie. En misschien kunnen jullie dan van ons nog een aantal ideeën overnemen.